Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de prijzen fors blijven stijgen. Het gaat om onderzoek dat de Consumentenbond heeft gedaan. Die is naar verschillende supermarkten en minimarkten op Curaçao geweest. Heeft een prijsvergelijking gemaakt van 134 producten. En wat er vooral opvalt is dat het heel erg duur wordt op Curaçao. Elke keer nieuw onderzoek wordt gedaan, blijkt dat de prijzen blijven stijgen. Het onderzoek heeft er ook mee te maken waar de consument de meeste keuze heeft. En daarbij staat Centrum Mahai op de eerste plaats met 111 van de 134 producten op de lijst. Maar de Consumentenbond raadt mensen aan om thuis een boodschappenlijstje te maken voordat ze naar de supermarkt of de minimarkt gaan. Om op die manier de kosten, de uitgaven zo laag mogelijk te houden. Slecht gedrag ouders beïnvloedt leerlingen. Dat was één van de zaken die naar voren kwam gisteren toen verschillende schoolbesturen in het parlement met de parlementariërs spraken over de situatie in het onderwijs op Curaçao. En er is veel mis in die zin dat er veel problemen, uitdagingen zijn. Het gedrag van ouders dat natuurlijk invloed heeft op de leerlingen. Maar ook relatieproblemen en huisuitzettingen die ervoor zorgen dat kinderen soms gedesoriënteerd op school verschijnen. Negatieve invloed in de thuissituatie van armoede, honger, verslaving, psychologische problemen. Al die dingen hebben effect op schoolpresentaties. Als je daarna ook nog bekijkt dat de docenten relatief weinig geld krijgen en niet veel geld is voor de scholen om de boel draaiende te houden, dan kom je tot de conclusie dat er veel verbeterd kan worden in het onderwijs op Curaçao. En dat was ook de boodschap van de schoolbesturen gisteren bij het parlement. Situatie CMC blijft nijpend. Dat is een situatie die we helaas al vaker horen. Maar nu werd opnieuw de alarmklok geluid. Omdat de situatie zo slecht is dat er nog maar 1 of 2 weken vooruit eigenlijk nog geld is voor 1 of 2 weken. Maar het ziekenhuis is rock bottom gegaan en er moet nu hulp komen van de regering. Dat waren in ieder geval de boodschappen van Carini Lombardi, verantwoordelijk voor de financiën bij het CMC, en Gilbert Martina. Hij deed uiteindelijk een oproep aan de regering om met een oplossing te komen. En dat was een heel dringende oproep. De totale schuld van het CMC is 205 miljoen gulden. SSK tegen verhoging pensioenleeftijd. Dat heeft Wendel Meulen van de SSK laten weten. Er zijn plannen om de pensioenleeftijd te verhogen op Curaçao van 65 naar 67 in 2030. Meulen zegt dat dat onverstandig is, omdat het ook niet eerlijk is voor de mensen. En tegelijkertijd benadrukt hij dat de indexering van de pensioenen ook weer moet plaatsvinden. Momenteel krijgt iemand met de AOV 862 per maand. En dat is erg weinig voor iemand die zijn hele leven heeft gewerkt, aldus Meulen. Verdachte opgepakt in zaak Venema. Dat is een zaak waar we bij Extra Journaal vaker aandacht aan hebben besteed. De Fondation Peter R. de Vries heeft vorig jaar 100.000 euro uitgeloofd voor de gouden tip in de zaak van de moord op Mike Venema. Wat er precies gebeurd is weten we niet, maar in 2019 werd zijn pick-up bij Shoot uit het water gehaald. Alles wordt ervan uitgegaan dat hij om het leven is gebracht, dat er iets is gebeurd waardoor hij in dat water terecht kwam met zijn pick-up. En nu, na zoveel jaar, is er een 26-jarige vrouw aangehouden in Rotterdam. Dat heeft de politie in de stad bekendgemaakt. Ze wordt verdacht van betrokkenheid bij de dood van Mike Venema. En de aanhouding is het resultaat van een langdurig onderzoek van de Nederlandse politie in nauwe samenwerking met de politie van Curaçao. Of er een tip is geweest die hiertoe heeft geleid, dat wil nog niemand zeggen. En de zaak loopt nog, zodat meerdere aanhoudingen niet worden uitgesloten. OM roept op om boetes te betalen. Het gaat om verkeersboetes. Mensen die een verkeersboete hebben gekregen, moeten die uiteindelijk betalen. Als je dat niet doet, kan er iets heel vervelends gebeuren. Zo is er een persoon die vanaf 2011 meerdere boetes per jaar kreeg en steeds niet betaalde. Onlangs opgesloten voor 153 dagen in de gevangenis. Je moet je boete betalen. Als je niet betaalt, zou je de gevangenis in kunnen. Het is niet zo dat iedereen die een boete heeft morgen de gevangenis in wordt gezet. Maar iedereen die een boete heeft en jarenlang weigert daar iets mee te doen, die moet wel oppassen. Dat is de boodschap van het Openbaar Ministerie. Mensen kunnen hun boete betalen aan het Waaigat. Dat is net naast het gebouw van Curoil.
En mensen kunnen daar alleen swipen. Je kunt ook geld online overmaken op de MCB, maar in ieder geval betaal je boetes. En dan gaan we naar het bericht over een huis dat is beschoten in de Kanasterweg in Bokasami. Dat is een huis, daar zijn de bewoners van het huis gisterochtend vroeg wakker geschrokken door iemand die met een geweer op het huis schoot. Er zijn verschillende kogelinslagen in de muur van het huis te zien. De mensen zijn natuurlijk erg geschrokken. Het is niet de eerste keer op Curaçao dat huizen worden beschoten. Vaak weten buurtbewoners niets of zeggen van niets te weten, hebben niets gezien. Maar de kogelgaten liegen niet. Er is op het huis geschoten. De politie heeft de zaak in onderzoek. En laten we hopen dat er snel iets meer duidelijkheid wordt. Want de afgelopen periodes hebben we vaker deze situatie gehad. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. We beginnen op Bonaire, want Van Huffelen, de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, die naar het nu zich aanziet bezig is met haar laatste werkbezoek aan de eilanden, heeft eerst Aruba en daarna Bonaire bezocht. En daar heeft ze een flamingo geadopteerd. Tenminste, de staatssecretaris is tijdens haar bezoek aan een bijzonder aandenken gekregen. Dat gebeurde tijdens een bezoek aan Bonaire Wild Bird Rehab. Daar overhandigde Ellie Albers van deze organisatie, de staatssecretaris, een certificaat als bewijs van de adoptie van Flamingo Mini. Het jongste kuiken ooit dat bij het opvangcentrum werd binnengebracht. Naast het adoptiecertificaat ontving staatssecretaris Van Huffelen ook een foto van het donzige kuiken. De flamingo is symbool van Bonaire en komt jaarlijks in grote aantallen in problemen doordat jonge kuikens door de wind gaan zwerven. Om daar ook aandacht voor te vragen heeft de staatssecretaris nu een jong kuiken geadopteerd. Nou, dat is mooi nieuws, een flamingo. Dan gaan we naar Kenville Kleinmoedig. Hij is de enige Antilliaan op de lijst voor de Europese parlementverkiezingen. Die worden op 6 juni gehouden. Hij staat op de lijst voor PvdA GroenLinks. Was onlangs op Bonaire om een verkiezingstournee de mensen te bewegen op hem te gaan stemmen. En in ieder geval ook te informeren over het Europees Parlement. En dat was ook de vraag die wij aan hem stelden. Wat betekent het Europees Parlement voor ons hier op Curaçao en op de andere eilanden? Echt heel veel invloed op ons op de eilanden. Niet alleen op Curaçao, maar ook op de 5 andere Caribische eilanden. Je ziet bijvoorbeeld dat Europa investeert miljoenen in onze infrastructuur. Veel mensen, ik weet het niet, maar bijvoorbeeld bepaalde wijken zoals Kortijn, Terracora werd gefixt met Europese geld. Een paar jaar geleden die renovatie van de Emmabrug in Punda werd gerenoveerd met Europese geld. We hebben door de Europese Unie zijn we een van de eerste landen in onze regio die heeft de vaccinatie gekregen. Dus Europa heeft best wel veel invloed op ons, heeft best wel veel invloed. Maar we hebben geen zeggenschap op Europees niveau. Soms worden wij vergeten op Europees niveau. Een hele goede voorbeeld is in 2017
toen orkaan Irma over Sint Maarten ging. Sint Maarten heeft gevraagd voor een noodfonds van Europa, maar alleen de Franse kant heeft het gekregen en de Nederlandse kant van Sint Maarten niet. En de reden daarvoor is omdat toen de noodfonds werd gecreëerd, was er niemand van de Nederlandse kant die zei: hey, vergeet onze eilanden niet, want zo'n calamiteit kan ons allemaal gebeuren. Nou, na 2 jaar heeft Agnes Jongerius, een Europarlementariër voor PvdA, heeft ervoor gezorgd en gepleit voor dat Sint Maarten eindelijk die geld kreeg. Maar ja, die 2 jaar, dat hadden wij kunnen voorkomen als wij een vertegenwoordiger hadden op die niveau. Ja, nee, dus het heeft wel degelijk invloed op ons. Alleen het lijkt, Den Haag lijkt al ver weg vanuit Curaçao van de eilanden. En het Europese parlement lijkt alleen maar verder weg. Nog verder, ja. Nog verder weg. Jij bent de afgelopen periode bezig geweest met campagnes. Je bent ook op Bonaire geweest. Betekent dat heel veel uitleggen wat het Europees Parlement is? Ja, het is echt heel veel uitleg wat het Europees Parlement is. En dat is niet alleen op ons eiland. Ik bedoel, zelfs hier in Rotterdam. Ik woon in Rotterdam nu. Zelfs hier in Rotterdam, veel Rotterdammers weten echt niet hoe het allemaal in elkaar zit. Ja, waarom moet ik stemmen voor het Europees Parlement? Ik ken de politici niet. Ik zie ze nooit in de media. Dus het is wel heel veel uitleg in vergelijking met de Tweede Kamer in ieder geval. Van ja, wat betekent Europa voor jou? Wat zijn de verschillen? Ja, en waarom is het belangrijk om te gaan stemmen? Ik moet het goed zeggen, die zijn op 6 juni. Voor Europa zijn er meerdere dagen, maar Nederland en ook het Caribisch deel kan op 6 juni gaan stemmen. Als mensen nou meer willen weten van jouw partij, van jouw punten, van je achtergronden, waar kunnen ze dan het beste via internet nog wat informatie halen? Nou, ik heb alles. Ik heb Instagram, Facebook, X heb ik, dus of voormalig Twitter. Er is ook een profiel van mij op de GroenLinks website waar je kan meer informatie krijgen. Dus bijna op alle social media kanalen kun je mij vinden. En ze zijn allemaal onder mijn naam, dus gewoon Kenville Kleinmoedig. Het is makkelijk te vinden. Goed zo. Nou, ik wens je heel veel succes. En ik vind het ook mooi dat de Curaçaose Antilliaanse kandidaat meedoet. Laat het papiermens daar ook horen in het parlement van Europa. En heel veel succes. Yes. Oscar, Marcia, dank je mis. En dankjewel ook naar al jouw luisteraars en kijkers. En dan sluiten we af in Colombia, want daar is feest gevierd door parlementariërs nadat een wetsvoorstel is aangenomen dat stierenvechten verbiedt. Het congres van Colombia heeft gisteren een wetsvoorstel aangenomen dat stierenvechten verbiedt. En daar is veel over te doen geweest, maar de president van het land, Gustavo Petro, is in ieder geval blij met de stap van het parlement. Want hij schreef op X, het voormalige Twitter, dat de dood geen spektakel is. De wet brengt Colombia in lijn met andere landen in de regio die stierenvechten hebben verboden, zoals Brazilië, Chili, Argentinië, Uruguay en Guatemala. Tot 2027 zou de staat verplicht zijn om alternatieve werkgelegenheidsopties te vinden voor de tienduizenden mensen die naar schatting direct of indirect afhankelijk zijn van stierenvechten in het land. In ieder geval heeft de wetgever en milieuactivist Juan Carlos Lozado de stap als een historische mijlpaal bestempeld. Colombia zal de trieste lijst van landen verlaten waar stierenvechten wordt geschrapt, want stierenvechten staat gelijk aan dierenmishandeling, zo zegt hij. Het is een controversiële stap. Veel mensen in Colombia willen het eigenlijk niet loslaten, het stierenvechten. Maar door dit wetsvoorstel is dat nu wel gebeurd. Stierenvechter Juan Andrés Paloma die vertelde aan het persbureau AFP dat hij trots was op zijn roeping die hij beschreef als een symbool van identiteit voor veel Colombianen. Hij is dan ook tegen het wetsvoorstel. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.